Het hele grote scherm, het is ook van een heel groot deel, is gewoon decor. Het kist mij die hinders, kist net mijn decors makkelijk op en afbouwen met al die verschillende acts. Dus daarom is het zo'n asociaal groot scherm werd zo nou en dan. Dus de omjouwing veroordeeld en het waard als basis. Hoe reageren de hinders hierop? Bang. Ja? Ja. Het komt door het scherm. Het scherm is mega groot en als de stilstaande beelden haast, dan is er niks aan de hand. En dat hinder op het wat in de verte, dat is ook net erg. Maar dat ene hinder, dat wordt heel groot. En een hinder is een vluchtpaard, het is een vluchtdier. Dus op het moment dat zij dat hinder zeggen, dan de minst ervaren paarden, die, zoals wij dat dan zeggen, die gaan dan op de rekken. En dan wordt het iets te snel, dat hoort niet bij de proef. Hark. Voor het veld van bed is het riepje te jaren. En boven de halle reg van het wijnhuis maar de zwartlakte tilbrie stiet Venus te wachten op die inzwatte hinst die nou haast. In een dream van jacht riest uit zijn zee zout de stoom. Het hele verhaal komt eigenlijk uit het waardwijs, maar. Dus het hinder komt uit het waard en het hele verhaal speelt helemaal op het waard. En daar hingen we ook al beelden van, maar we dachten het is heel mooi dat er een hingst gewoon los op het water rint. Ja. En ja, veel een lietse risico, want we winnen net al te volle oorzet. En ja, eigenlijk winnen maar twee, maar Jansje, haar man, die, en nog een assistent hebben dat opnames, maar hij ging er ook even vertrokken, dus toen wie er echt even 2-3 kilometer voort, wie het echt naar San liet hinder, wij dachten, oh my god, het beest komt nooit weer. Die denkt vrijheid, hoppakee. Dus dat na 12-3 keer ontsnappen, hij kan wel elke keer weer om, maar ja, en dan gewoon hopen dat dat is mooi, want zo'n hinder dat er in op zit natuurlijk. Het is een heel mooi contrast in een voorstelling, soort wijze bij zo'n act, waar mensen altijd het hinder besturen om op het beeld dan iets te letten van een vrije hinder, zeg maar. Dat is volgens mij het probleem niet. Dat hij heel groot wordt. Ja, daar gaan ze. Ja? Ja. Maar we doen de proef iets anders. Maar dan moeten we wel even testen dat het dan goed is, zeg maar, hè, als hij kleiner is. Ja, dan, maar kun je dat zo snel? Niet binnen 5 minuten inderdaad. Nee. Bellen Nienke me weer op. Herman, no mas nou even zien. Nou ja, ik weet zelf niet jong, maar zij het in Weiden. Maar dan just die mannen, just gewoon heel mooi in een Weidse landschap. Dus dan ik weer even naar boeten. Maar goed dat ze dan even achter de broek zit, want dan gebeurt er eigenlijk niks natuurlijk. Ja, we hebben het op papier bedacht. En natuurlijk hebben we wel wat filmpjes zien en ik muziek bij filmpjes uitproberen. Maar ja, hoe het echt werking gaat, dat gaan we nou zien. Dus in die zin, elke dag is een hele spannende dag.